Op 1 mei 1999 werd het lichaam van de 16-jarige Marianne vonden in een grijde bij Veenkleerster. Na een zogenaamd DNA-verwantschapsonderzoek werd Jasper S. van Oud-Woud in november 2012 aangehouden. Hij bekent de moord en verkrachting en wordt veroordeeld tot 18 jaar cel. Kijk, het blijft een beest, in mijn ogen. En als hij hier uit de gemeenschap komt, of niet, zegt me niks. Hij mag niet los rondlopen. Nou had er 2 redden van zijn straf uitzitten en maar er vooromkomen in de maatschappij. Dat nijs komt het aan bij de oud-burgemeester van de gemeente Kolmeloon. Heel eerlijk zijn, hier ik dat net helemaal verwachten. Want ja, dit is nogal een diert west. En het heeft dus al jaar enorm dwaande houden hier in de Meerskip. In een statement liet de familie Vaatstra weten dat ze de vrijlating te vlug en oneerlijk vinden. Het is nog wel 25 jaar geleden dat Marianne vermoord is. Maar die hele tredje hier en zijn aanhouden en veroordeling, dat is nog maar krijglien. Naar mijn gevoel. 12 jaar is net lang. S krijgt een contactverbod. Hij maakt geen contactziekje met de familie. En hij mag ook net in de 3 noordelijke provincies komen. Het kan zijn dat hij in de gaten wordt gehouden of hij er is. Het kan ook zijn dat ze het wel geloven. Als hij echt aangeeft van ik ga daar ook niet naartoe, dan geloven de mensen het ook wel. En op het moment dat hij toch in een gebied terechtkomt waar hij niet mag zijn, ja, dan kan er gehandhaafd worden. Dan kan hij aangehouden worden. Dan kan aan de rechter gevraagd worden toch nog even dat laatste gedeelte dat hij vervroegd naar huis toe mocht, onder voorwaarde dat hij dat, of een gedeelte daarvan, toch weer moet uitzitten. De moord op Vaatstra had grote impact hoorn in Oud-Woud en 4 de boeten. De tijd van de moord bloot voor de familie, maar ook voor de oud-burgemeester pijnlijk. Wat ik ook heel vaak meemaken heb, dat heiten hun dochters naar het uitgaanswereld, die zitten daar weer in. Wat gebeurt er jong met mijn dochter? Dat mag we net onderschatten. Dat het hier heel lang een gevoel was.